bij jij? Ja, die genossen zit ook al 51 jaar bij me. Je Ja, weet ze niet kwijt. Oh, En ik heb ze al 2 keer aan de spoor gehad staan, maar ik kon ze zo weer binnenhalen. nemen ze meegenomen. Nee, nu nemen ze mij. Nee, maar die willen mij niet. Ik Maar ben veel te misschien- goed. Wat bleef? Die willen mij niet, ik ben veel te goed. Misschien moet je het andersom doen. Misschien moet je hem een keer aan de stroot zetten. Ja, maar ik heb al 40 jaar aan de stroot gewerkt. Wegenbouwer, Juist. In het zwarte goud. asfalteren. Je mag nooit meer horen. Maar nooit gerookt, Gerookt met een treinman. dus ook van binnen geasfalteerd. Zwart. Daar gewoon bij de longartsen zit en je rookt zag het tegen me. Ik zeg, ja, van 14 jaar af. Moet je zelf weten zeggen of je stopt, ja of nee. Maar ik ben toch maar gestopt. Wanneer? Weet je de euro kwam. Toen wordt het weer een keer wel te duur. Maar ging dat makkelijk, dat stoppen? Ja, dat moet je zelf willen, hè. Als je niet wilt, moet er niet aan beginnen. Maar geen rare therapieën gehad? Nee. Met lasers of wat dan ook? Nee, ik ga gewoon mijn pasje tabak of dat weer op en ik heb weggegoed en ik heb nooit niks meer gekocht. En wat vond je ervan dat hij stopte met roken? Daar had je nog geen erg in. Nee, ik heb maar één keer gerookt en toen niet meer. Ik vond het veel te erg als dat Kom ze eraan, jong. Het is er niks in de arm. Dat moet toch van die arm hebben, hè, met dat ding. Ja, maar dan we laten hij nou echt 10 minuten zo staan. Dan heeft hij dadelijk zijn fitness weer gehad voor vandaag. Ja, dat is dan een kloof van vandaag. Nee, maar ja, vroeger ook in Maastricht. Ik heb zo wat hier in Maastricht gehad. Maar ik wist ik beter de wiegen, zie je wierd. Maar die hoor me wat te vragen. Dat moet je door zien. Qua asfalteren. Ja. Hey, maar was dat geen gevaarlijk werk? Maar dat is toch gevaarlijk, hè? Nou ja, er is wel met wegwerkzaamheden bezig. Ja, En dat wel. Ze hebben er ook wel eens doodgereden op werk, dat weet ja, ik. dat bedoel maar, ik. Goed, als je in een auto stapt en je rijdt dadelijk door en je geeft geen vuurring of stel je wat, kan je ook gebeuren, hè. Kan je ook gebeuren. Nee, zo de Wales, Duitsland en Nederland. Die 3 landen. Maar wel iedere dag weer zo verstoeld. Ah, dat is weg, maar als je dat niet doet, wordt het diep van de eigen portemonnee. Want je krijgt je reiszorg, je krijgt kilometergeld. Dus, wat hoort je nou? Maar dan wel met eigen vervoer reizen. Ja, altijd met een eigen auto. Dat zit toch ook kilometers. Ja, zo wat per jaar rond de 40, 45.000. Ja, dan van mier tot november. En hoe lang zit je nou? Ja, wat meen je wie lang dat ik nou thuis ben? Ja, dat is moeilijk te zien, hè? Ik ken het alleen maar slecht doen als ik gewoon gokken. Ja, Je ziet nou thuis, denk ik, 15 jaar, vakant 20. bekend 20. Ja, 20 jaar ben ik thuis. En wat heb jij gedaan altijd? Nee, Toen gebleven, Ja. op hem gewacht. Het heet bij dat fabrieksje bij, wie heette die ook weer? Smeets, Smeets conserven. conserven. Op een Muntseweg. Oké, oh, Ja. nou snap ik het. Als hij dan eens een keer niet luisterde, dan komt het spreekwoord vanaf als blikken konden doden. Hè. Dan krijg Ja, je maar dat natuurlijk kan het. een Dat schrijft blik voor een zoet munt nog. eentje aan. Die Ja. is voor een munt. Oei, daar moet je geen ruzie bij krijgen. Oh nee. Hey, maar koos je dan ook afgekeurde blikken mee naar huis nemen? Nee, Oh, Dat dat deed ken je ik dat nooit. Smeets nog niet. ik heb wel eens een mes metgenomen, maar ik heb wel gevraagd. Oh, maar Nou, mensen kan ze gewoon- niet eten, hè? Ik moest een groot broodmes hebben. En zeg ik tegen de mensen die daar de dingen aan. Oh, neem toch maar een broodmes met zagen. Ik vraag altijd of ik dat mag, ja of nee. Neem dat niet zo met. En die man die tegen ook zei van nee maar mij, die mocht er wel over beslissen. Ja, Oh, zeker. Want er zijn maar weinig weg hoe ik niet gewerkt heb, dat moet ik je zeggen. Hoe dat je overherigt, ja, hoe mijn Frans allemaal gemaakt meestal. hoe me Frans. Ja, Hey, en wat deed jij precies dan? ja, die alles eigenlijk, maar soort het meest op een wals. De wals? Ja. Maar of ik nu op dat machine moest kroepen, dat maakt mij ook niks uit. Of achter op de balk, dat maakt allemaal niks uit.
De baas zegt altijd, als je het niet kent, ga Fransje maar halen, die doet dat wel. Hey, en deed je dat ook dan 's nachts en zo? Hè? Ja. Maar daar heb ik niet zo goed nagedaan, maar ja, het moet gebeuren. Hè. Ja, dan slopen de meeste mensen. Ja, daar heb ik geen moeite mee. Nee, s'nachts, dat wordt niks voor mij. En wat vond je ervan als je dan s'nachts niet toe Niks, maar de die zijn ogen dicht. Ik zoek me 's morgens wel. Oké, Maak me niet druk. maar dan loeg je wel alleen in bed, wordt het niet vervelend? Ja, de hond bezig. De hond? Ja, Oké. maar die ga je naar boeven hè, en dat loopt dan bij hem. Daar kwam niet eens aan. Daar hoef je geen niet bang voor te zijn. Nee, daar komt niet eens aan. Maar mis je het werk niet? Ja, ik heb zondag nog staan te kijken, maar ik dacht, ben blij dat ik niet hoef te doen. Nee, als er 20 jaar uit zit, moet je er niet meer aan beginnen. Is dat werk veranderd? Ja, Hoe nu dan? werden ze veel beter behandeld dan vroeger. Vroeger stond je in een blote kont te werken, door naad, tot op ruimen. En nu hebben ze koffie, thee, ze hebben het gelijk. En wij moesten maar zin even thuis gewoon zitten. Maar als het dan bijvoorbeeld in de zomer bloedheid is en de bus dan asfalteringswerkzaamheden doen, Ja. wat is dan de gevoelstemperatuur? 50 graden of zo? Nou, daar komt je aan meestal maar rond de 140, 150 graden. En dan gaat de machine in. Dus daarachter zit je en daarboven op de machine zit, dan krijg je het meeste. Die maken ze mee. Maar ik heb stond te werken van 's middags zo tegen de grote baas, zag, morgen breng je yoghurt mee. Hoezo van, zag ik. Jij kan ik eten en drinken tegelijk. Maar je kreeg geen tijd voor te eten. Je stapt je 's middags om 7 op die wand en zo ze maag door de van. Zo ging dat. En deed geen voor hem de boterhammen smeren? Ja, ja. Ja? Alles morgens vroeg om 4 uur. Stond ik op, 4:30. Boterhammen smeren, koffie zetten, thee zetten, metnemen. Dat is mijn hobby, hè. Ja, ligt eraan hoe dat even de hoort, ja. Ja, daar werd ze toch aan gewend. En wat had hij altijd geer op de boterham dan? Van alles. Van alles wat er maar hoort. Ja hoor, wat een gek niet kindje, fret je niet, hè. Hè? Ja, wat moest er van nog altijd op de boterham Ja, dan? maar mij niks uit. Nee? Nee. Mij niks uit, want ook de meesten op werk ook, die gingen 's middags naar de frietenkrom. Ze nee, niet, ik heb veel te lekker boterhammetjes. Ja, dat is toch ook gewoon, voor die zijn weg te goed in de frietkrom te weer lekker boterhammen bij gaat. Die worden met een handje gemaakt. Want dat is in de tijd ook al naar de frietkrom gaan. Oh ja, zie wel, maar ik niet. Ik moest er niks van hebben. Nee. God je nog wel eens terug om te kijken van waar dat geen asfalt hebt gelag? Ja, dan kom ik al dagen over als ik van Heden naar Maastricht ga, wat mij niet hoeveel kilometer dan ik dan kreeg hoe ik heb gezeten. Dus je rijdt nog wel altijd de auto. Ja, dat is die achter dicht. Hier roeien. Ja, bingo. Want dan ga ik dadelijk weer mee weg. Hey, maar als je altijd wegen hebt aangelegd, dan hoef je zeker geen wegenbelasting Nee, te dat zal betalen. niet zijn. Dubbele. Hoe dat maar wordt. Nee. Dat is Kerenzij 1 en 2. Europaplein. MMA. Doe maar op allemaal. Wat, MMA? Ja, Maastricht, hele Maastricht. Weet niet dat dat zo heet. Jawel. Ja. Wat is nou de leukste klus die het goed gedaan hebt? Oh, dat vroeg je me wat. Ik weet wel de gevaarlijkste. Dat is door de Vaalse berg, daar word je het frezen aan. Dat heb ik ook gedaan, hè. Met de fres. Maar waarom wordt het gevaarlijk? Ja, je stond door te frezen en dan kijk je zo 100 meter omleeg. Vind je dat lekker? Ik haat jou niet op. Zag tegen de baas, dat doe ik niet meer. Berg af, dat ging weg. Ik moest berg op en dan kijk je zo omleeg door. Dat gaat niet, hè. Nee, daar heel ik niet van. Oh, dus zonder held wordt het geen hokker niet. Nee, heel zeker niet. Want als de brand wordt, heb ik het eerste weg. Hey, en nou het werk alweer bekend 20 jaar achter de rug is. Wat voor hobby's zijn er in de plaats gekomen? Biljarten. Biljarten. Biljarten, even mij nog gedaan. Staan Al een, moois. hebben we nu genoeg zit ik in de Roos. Dat is ook nog nooit geweest, ja. Nee, maar dat komt vast nog wel een keer. In dat Ooststadhoes zei je nu zo'n
Een samenloop van oude vandaag. En dat gaat om 9 uur roep en dan ben ik door. En op dinsdag en op donderdag heb ik een vaste maat. En de andere vaste maat is vandaag weer terug op de camping. Dus nu heb ik een paar dagen geen vaste maat. Ik heb dan een vaste maat en dan ben je avond een uurtje. En drink een lekker tas koffie en dan is er veel met de gum. Van om 10:30 moet ik eens even het koeken. Maar dat doe ik. Oh, kijk. Ja. Kan een beetje koken? Ja, heel lekker. En wat stiert er vandaag op het menu? Vandaag hebben we gewoon een hamlepje met erwtjes en appelmoes. Dus heel eenvoudig. En een patatje erbij. Jo, het wel echt niet, ik moet geen eten. Lekker, lekker Het wel. eerlijke.